hier is een veeën gevallen en ontploft. Hier waarschijnlijk van de steenweg afgeschoten, de galeerden die rondrijden en die veeën is gevallen door die donkere plek in de Majestis. Ja. Daar is die gevallen en ontploft. En die boerder die had een stroeën dak. Ja, en er was niks stroeën dak meer nu. Wat en wat. Nog meegemaakt. Dat was in het vorig jaar ook. En dat was er veel wind. En dat was een veeën die gesaboteerd was, denk ik. En die. Ik was buiten. Ik zeg. Ik moest het altijd zien als er een veeën was. Hè. En ik zag die naar boven komen. En die was op een zekere hoogte. Ik klink die. En die draaide om. En die kwam wel zo, ik moet niet zeggen, juist boven het huis, maar redelijk pakte die de draad en op veel laag ging die terug omhoog. En zo deed die draad door op de lengte, de derde toer, was die hier leeg, die was op die jongen. Juist boven de huizen van de bomen die achter. En die zakte nog en op veel laag is die met een vleugel tegen de achterste van de huis gevlogen en die is geklonken. En die mensen die wisten dat en die riepen, want dat is die worden aan het koud spelen. En die riepen in de kelder, want die gaan vallen. En dan was er een buiten zijn. Wacht even. Je was niet uit hevig voor in de kelder. Als een valt, dan valt hem zijn. En als je doet zijn, storven moet het toch zijn. Oei, ja. Maar die ontplofte en met de luchtdruk, die zijn longen kapot. En dat was dood.